Goedenavond, dames en heren. Fijn dat u kijkt op deze 5 mei, Bevrijdingsdag. Allereerst het nieuws in Zeeland vandaag. Het is 5 mei, de dag van het Bevrijdingsfestival. En vanwege corona waren er weer geen optredens op het Bellamypark. Vorig jaar werd het festival vanwege corona afgelast. Dit keer ging het festival wel door, maar dan op radio, tv en online. Welkom bij deze speciale uitzending van het Bevrijdingsfestival at Home. In het Signe Café in Vlissingen was er een live programma met interviews en optredens van Zeeuwse artiesten. Zoals Isabel Provoost, Peer en Dax Hovius. Om 1 uur werd het vrijheidsvuur ontstoken door commissaris van de Koning, Han Polman. En daarna waren er nog meer optredens op het digitale hoofdpodium van artiesten als Suzanne en Freek, Goldband, Vrouwtje en Altin Gun. Met optredens van meerdere DJ's wordt deze digitale editie van het Bevrijdingsfestival vannacht afgesloten. En de organisatie is tevreden, maar hoopt volgend jaar weer een gewoon festival te kunnen organiseren op het Bellamypark. Een standbeeld van de Poolse generaal Maciek krijgt een plek aan de zeedijk bij buurtschap De Grieten bij Terneuzen. De Axelse geschiedenisliefhebber en conservator van het museum in Axel heeft die locatie bedacht. De Grieten is eigenlijk een heel interessant punt in de geschiedenis van de bevrijding van Zeeuws-Vlaanderen. Waarom? Omdat hier de Poolse troepen die Oost-Zeeuws-Vlaanderen bevrijd hebben aan een aantal van hun militaire doelen hadden voldaan. Maciek zelf is hier nooit geweest, maar zijn leger maakte hier jacht op de Duitsers. Ze kwamen daar vandaan, uit de richting van Zaamslag. En die tanks die komen hier bovenop en die kijken over de Schelde en die zien tot hun stomme verbazing de staart van een Duits leger terugtrekken. En toen zijn ze met tanks daarop gaan schieten. En met die tanks en met de artillerie hebben ze volgens het dagboek van de divisie zeker 4 schepen de grond ingeschoten. Het standbeeld herinnert dan aan dat moment. Het is geschonken door de Poolse ambassadeur aan de gemeente Terneuzen tijdens de viering van 75 jaar vrijheid. De exacte locatie van het beeld is nog niet bepaald. De Blij hoopt zelf hier, bovenop de dijk. De Race Around the Netherlands. Het is een fietswedstrijd van 1900 kilometer en volledig self-support. Dus je zorgt zelf voor je eten, drinken en een slaapplek. Ruim 100 fietsers trappen mee en Martin Lucas uit Wemeldingen is er één van. Vandaag reed hij door Zeeland. Ja, je oogjes moeten wel verdekt worden, Martin. Ja? Ja. Dan doe ik mijn bril snel weer op. Ja, want? Want de vermoeidheid die is wel aardig toegeslagen, ja. Ja. Hij zit al 5 dagen op de fiets en dat hakt erin. Martin maakt dagen van 16 uur en slaapt maar een paar uurtjes per nacht. En dan ook al dagen met tegenwind. Dus dan komt het met name op mentaal aan en je komt jezelf best veel keren tegen onderweg op allerlei gebieden. En dat brengt soms ook wel mooie dingen met zich mee. Toch houdt Martin de moed erin. En dat geheim zit hem dan misschien wel in de provincie waar hij vandaag doorheen rijdt. Helpt het wel om een nuchtere ziel te zijn eigenlijk? Dat idee krijg ik. Ja, nou ja, je moet er wel heel nuchter in staan. Vooraf kun je nog zoveel plannen maken of zoveel informatie inwinnen. Blijven peddelen. Martin Lucassen hoopt vrijdag aan te komen bij de finish. Brouwershaven heeft de primeur, want hier kun je namelijk je elektrische auto opladen aan de lantaarnpaal. En dat ga ik maar eens even uitproberen. Ja, het idee is ontstaan doordat er soms in historische dorpjes en steden tussen de al bestaande lantaarnpalen nieuwe moderne laadpalen worden geplaatst. En dat past niet altijd in het historisch dorpsbeeld of de inrichting van de stad zelf. In plaats van dit is er nu dit. Het lijkt erg op de bestaande lantaarnpaal, maar hij is aan de onderkant net ietsje breder doordat er meer bedrading door de binnenkant loopt. De gemeente betaalt wel dezelfde kosten, maar krijgt er dus meer voor terug. Bea van Oeveren, die er vlakbij woont, reageert enthousiast. Hij is ook functioneel en decoratief. En we hebben 's avonds ook wat meer licht op de jachthaven. Dus dat is ook al een hele leuke bijkomstigheid. Dit ontwerp is de eerste die geplaatst is in Nederland en wordt aangeboden aan alle gemeenten in Zeeland. De eerstvolgende gemeente waar dit systeem wordt geïntroduceerd is Borselen.
Een primeur in de sierteelt. Bij een rozenkwekerij in IJsendijke is deze keverbank in gebruik genomen. Dat is een verhoogd stuk grond op een akker waarin kruiden en gewassen groeien en waarin kevers en insecten een veilig onderkomen vinden. Die kevers die zaten sowieso al tussen die rozen, dus ze zijn er al. Alleen nu zorg je, kijk, zo'n veld wordt na 2 jaar omgeploegd. En nu zorg je eigenlijk dat na 2 jaar die beesten nog steeds een toevlucht kunnen nemen op die keverbank en vervolgens weer op het nieuwe veld kunnen gaan zitten. Die kevers eten op hun beurt weer kleine slakken die een natuurlijke vijand zijn van de rozenplanten. Maar ook vogels hebben profijt van de keverbank. Veldleberik, patrijs, graspieper. En die komen ook weer terug op dat veld om bijvoorbeeld slakjes en andere dingen op te eten. Dus het is eigenlijk een cirkel die je steeds sterker maakt. Je versterkt de zaak. De bank ligt er nu misschien nog een beetje kaal bij, maar is over een paar weken helemaal groen. En de aanleg wordt ondersteund door de provincie. Het weerbeeld was vandaag uiteraard niet slecht, met felle en brede opklaringen, wat stapelwolken en de meeste tijd ook droog weer. En de wind, dat ging ook nog wel met windkracht 3 tot 5, uit west tot noordwest. Maar de temperatuur, dat was wel een breekpunt, die was maar 9 tot maximaal 11 graden. Vannacht daalt de temperatuur nog naar 2 tot 4 graden. De wind is vanavond en vannacht wel wat minder, maar de kans op een enkele regen- of onweersbui neemt juist weer toe. Vooral in Zeeuws-Vlaanderen. Morgen is er ook maar een zwakke tot matige zuidwestenwind. Het is heel wisselend met soms felle opklaringen, met name aan zee. Maar zowel in de ochtend als in de middag zijn er ook enkele buien met kans op onweer, met de meeste buienkans in het binnenland en in Zeeuws-Vlaanderen. Vrijdag is ongeveer een dag als vandaag met veel opklaringen en enkele buien, maar niet al te veel wind. Zaterdag komt er een zuidoost tot zuidenwind, maar dat geeft zaterdag wel eerst een flinke periode met regen. Zondag en maandag is het heel anders, met zonnige perioden en een enkele regen- of onweersbui. En de temperaturen kunnen zondag oplopen tot rond de 20 graden. Tot zover het korte nieuws en ook het weerbericht op deze bevrijdingsdag in Zeeland. Zometeen dan kunt u kijken naar de alternatieven van Randwijklezing. Clary Polak interviewt 3 oudsprekers van die van Randwijklezing. Ze blikken terug op hun lezing en buigen zich ook over de vraag hoe actueel hun boodschap nu nog is. Elk half uur ziet u dan een andere spreker. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.